Deze week in Kikker TV. Deze week heeft Youth Exchange samen met Kikkersport een sportmiddag georganiseerd voor kinderen die niet op vakantie kunnen gaan en voor de uitwisselingsstudenten uit Frankrijk. Wij van Kikker TV gingen kijken wat ze nou precies hebben gedaan. Ik ben Christine Provo, ik ben werkzaam bij Stichting Welzijn West-Vlaanderen hier in Sluis, in de gemeente Sluis. En wat is de bedoeling vandaag? Vandaag is de bedoeling dat een vrije sportmiddag voor de kinderen van de gemeente Sluis voor de vakantieperiode. Niet alle kinderen gaan op vakantie, dus bieden we deze middag aan. En het is een beetje een speciale sportmiddag, omdat we samen met Kikkersport we combineren deze middag samen met een Europese jeugduitwisseling. En dat is een jeugduitwisseling met Nederlandse jongeren, met jongeren uit Frans Overzees gebied, namelijk uit La Réunion. Binnen Europa zijn er mogelijkheden om jongeren de kans te geven om eens naar het buitenland te gaan en ook deze ervaring op te doen. En wij zijn met onze groep afgelopen zomer in La Réunion geweest. En nu zijn deze jongeren, de Franse jongeren, zijn nu een week bij ons op visite. We doen een heel weekprogramma. How do you like Zealand? In Zealand, I liked houses because it's very different than Reunion Island. In Reunion Island, I can see different house, and here it's a bit the same. It's good. Me, I like the landscape. It's so different in the Reunion because there is the train, the tramway. It's so beautiful for see that, and yes, so good. Yeah. As for me, I like the cultural differences because here in Reunion Island there's a melting pot, whereas here it's very different. People are quite from the same origins, and it's very interesting for us to meet you. Wat vinden jullie van dit uitwisselingsproject? Nou, ik vind het heel goed, want iedereen krijgt dan eigenlijk een beetje een andere cultuur te zien. En dat is eigenlijk alleen goed voor de jongeren om te zien hoe andere mensen ook leven en andere jongeren. Ja, zeker. Hetzelfde als mijn nicht. En hoe vind je het nu dat iemand bij jullie logeert? Ja, heel anders, want ze zijn iets heel anders gewend ook. En ja, vooral ook het wat je eigenlijk gaat eten ook vooral, want hun eten alleen maar rijst en wij eten hele andere dingen. En ook de gewoontes van ons is ook heel anders. Dus het is een beetje aanpassen ook aan hun. Ja, ze spreken nauwelijks Engels, sommigen. Dus ja, met wat gebarentalen en zo moet je het precies uit te komen. Maar meestal lukt het wel. Wat vinden jullie van deze dag vandaag? Ja, het is een hele leuke dag. En het is ook super dat de Youth Exchange dit organiseert. Het Europees project Youth in Action, wat nu nog zo heet, maar vanaf volgend jaar Erasmus+, is een project voor jongeren. Buitenschools doen ze dus activiteiten of kunnen ze activiteiten doen. Het kan ook een jongere zijn van bijvoorbeeld 15, 16 jaar die vrijwilligerswerk wil doen in Spanje of in andere landen. Dus er zijn heel veel mogelijkheden, jeugduitwisselingen, zelfvrijwilligerswerk. En ja, we willen ook de jongeren hier in Sluis die bekendheid geven dat deze mogelijkheden er zijn. Onze jonge reporter van Kikker TV heeft deze week een kijkje genomen bij de badminton en sportcomplex De Eenhoorn. Wij van Kikker TV gingen kijken.
Wij gaan vandaag kijken bij Kikker TV in de sporthal de Eenhoorn bij de Shuttle. We gaan laten zien dat het ook leuk is voor kinderen om badminton te doen. Hallo, wij zijn van Kikker TV en wij willen vragen, wat vindt u nou zo leuk aan badminton? Nou, ik vind badminton een hele gemoedelijke sport, ja, waar je met een heleboel mensen in contact komt, jong en oud. Ja. Het is een teamsport, ja, en het is niet zo blessuregevoelig als voetbal of andere contactsporten. En vindt u het jammer dat er best wel weinig jeugdleden zijn? Ja, dat vinden wij heel jammer. Dat komt natuurlijk omdat er zoveel aanbod aan andere sporten is en ook het computergebeuren en dergelijke speelt daar een gigantische rol in. En ja, ik zou dan zeggen, het is in feite aan de ouders, ja, om hun kinderen te stimuleren, ja, om die computer eens een keertje aan de kant te zetten en toch minstens 1 avond in de week in te ruimen om aan sport te doen. Ja, dat hoeft niet per se badminton te zijn, maar ik kan badminton wel aanbevelen. Wat vindt u nou zo leuk aan badminton? Ja, aan badminton is alles leuk. Anders dan deed ik het niet. Ik doe het al, denk ik wel, zeker 40 jaar bijna. En het is zo leuk omdat het ook altijd weer anders is. Je speelt heel regelmatig tegen andere mensen, die spelen dan ook weer anders. En het is tactisch, je moet er heel goed bij nadenken. Waar sla ik die shuttle? Sla ik hem hard, sla ik hem zacht, sla ik hem links, sla ik hem rechts. En je moet er goede conditie voor hebben, want het lijkt maar een heel klein veldje. Maar als je goed badminton speelt, ja, dan moet je naar al die hoeken toe rennen. En dan leg je toch heel wat meters af. Het is niet zo dat de meeste mensen die denken van nou, dat doe ik op het strand of op de camping, dan sla ik ook tegen zo'n shutteltje. Maar daar is het nou net andersom. Want op de camping dan is het de bedoeling dat je zoveel mogelijk naar elkaar slaat. Nou, en hier in het echte badminton, dan is het juist andersom. Daar is het juist dat je zorgt dat je tegenstander niet terug kan slaan. Ja. Die tegenstander die bedenkt dat ook, dus ja, dat wordt er alleen maar lastig van. Dus dat maakt het allemaal zo leuk en nog veel meer. Wat vind je nou zo leuk aan badminton? Oh, ik vind het een hele actieve sport met heel veel verschillende mensen. En je speelt dan met de een en dan met de ander. En jong en oud. Ik vind het gewoon een leuke sport. Doet het ook al heel lang. En vindt u het jammer dat er weinig jeugdleden zitten? Ja, want jeugd heeft de toekomst, hè. Het zou leuk zijn als er wat meer jeugdleden zijn. En hopelijk dat ze blijven als ze 16 jaar zijn. Wat zou u tegen de kinderen willen zeggen die nog niet op badminton willen zitten? Oh, kom eens proberen. Kom met jullie mee. Oké, dank u wel. Bedankt voor het kijken naar Kikker TV. Ik hoop dat jullie eens komen kijken bij de Shuttle om 7:30 's avonds op de woensdag. Deze week was er een Halloweenavond bij het Valkeniershof in IJsendijken. Vliegen met uilen is op zich al spannend. Wij gaan een kijkje nemen bij het vliegen met uilen in het donker. Het is de Valkeniershof in IJsendijken, de klakbaan. Het is het bedrijf van Marina Bliek en haar echtgenoot Peter.
En zij vliegt met vogels, roofvogels en uilen. En normaal gesproken op de dag, maar omdat het nu Halloween is het een experiment om ook 's avonds mee te vliegen. En dat is ongelooflijk goed geslaagd. Het is indrukwekkend om op deze prachtige avond om dan zo die witte uilen over te zien vliegen. En soms gaat het ook wel eens een keertje mis. Maar dan legt Marina precies uit waarom dat zo is. En het gaat ook altijd weer allemaal goed. En die uilen zijn net hondjes. Ze doen precies wat ze zegt. En die kinderen genieten. Het is zo enorm leuk. Pico, kom. Pico. Pico, kom maar. Ga maar. Pico, kom. En toen kwamen ze ook een beetje. Waar komen ze naartoe dan? Gaan ze op je hoofd zitten? Nee, over je hand. Dan heb je zo'n handschoen. Ja. En dan moet je hem zo houden. En dan zeg je bijvoorbeeld Evie. En dan komt hij naar je toe. En dan springt hij zo op je hand. Durf je nou vanavond nog wel te gaan slapen? Ja. Ben je niet bang? Wat vind je van de uilen? Leuk. Was je hier alles geweest? Ja, 1 keertje. En mijn broer een keer op zijn feestje. En ken je ook alle uiltjes hier? Ja, zo ongeveer. Wat is je lievelings? Daantje. Dit is Daantje? Ja. Weet je ook wat voor uiltje Daantje is? Ja, dat is een steenuil. En wat vind je van deze avond, van Halloweenavond? Ik vind het wel gezellig. Wat vond je van het verhaal? Ik vond het ook wel, ik vond het wel spannend en ook wel verdrietig. Maar het was ook wel leuk. Ik ben Marjolein van Viegen en ik ben naast dierenpreparateur ben ik ook verhalenvertelster. En ik vertel geschiedenisverhalen, natuurverhalen, sprookjes. En ik heb voor vanavond een paar sprookjes zo bewerkt dat er veel uiltjes in voorkwamen. En een beetje Halloween, pompoenverhalen. Dus het is wat dat betreft een zeer geslaagde avond geweest. De deur om te kijken of dat ze er niet uit kan. Maar die is helemaal dichtgetoverd. En de ramen, misschien kunnen die open. Maar ook is die helemaal dichtgetoverd. En met het ei. Heeft u reacties gehad? Nee, nog niet. De mensen zijn nu nog steeds buiten aan het vliegen met een grote oeh. Dus ik heb nog geen tijd gehad om mensen te spreken. En je ziet sowieso wel tijdens de vertellingen de reactie van de kinderen. De open monden en het schrikken wanneer de heks weer eraan komt. Maar ook de volwassen mensen, die zitten ook vol spanning te kijken. Absoluut. Maar iedereen mag zijn reactie zeker geven. En graag tot de volgende keer. Deze week is de bibliotheek in Oostburg heropend in de Brouwerijstraat in Oostburg. Kikker TV ging hierbij mensen interviewen. Wat is uw functie? Binnen de bibliotheek. Ik ben een medewerkster voor de jeugd. En ik ben gewoon een medewerkster die ook aan de balie kan zitten. Dus ik ben eigenlijk functioneel in beide gevallen. En waarom heeft u precies deze functies? Nou, het is zeker 10 jaar geleden. Daar heb ik op gesolliciteerd omdat ik ook werkzaam was in het onderwijs, basisonderwijs. Ben ik nog steeds werkzaam in Breskes. En omdat je dan veel met kinderen al omgaat en weet wat ze lezen, is het ook leuk als je hier in de bibliotheek ook steun kan zijn. En heeft u meegeholpen aan de opbouw? Met de verhuizing bedoel je? Jazeker, we zijn met z'n allen, hebben flink onze schouders eronder gezet. De ene wat meer dan de ander. En ik heb ook mijn steentje eraan bijgedragen. En hoe lang zijn jullie er totaal aan bezig geweest?
Nou, vooraf zijn we al in de zomer begonnen met het afschrijven van boeken. Want zoals je ziet is de locatie wat kleiner. En kunnen alle boeken niet hier in deze locatie. Dus we zijn in de zomer al begonnen. En dan voor Lieverlee werd het steeds hectischer. En nou, een dikke 3 weken hebben we hier wel over gedaan. En hoe lang verwachten jullie hier te blijven? Momenteel zeggen we, nou laat ons maar even zitten. Want het was best wel pittig zo'n verhuizing. Maar we willen heel graag naar het Zwin. Dat wordt dan de nieuwe locatie. En waarom moesten jullie weg uit de vorige locatie? Ze hadden een ander bestemmingsplan voor de Hoekzak. En dat hebben wij ook aangegrepen om te verhuizen. En er waren ook nog meerdere redenen. Maar ik denk dat dit het belangrijkste is. Wat vinden jullie van de nieuwe bibliotheek? Leuk. Mooi. En waarom? Het is wat gezelliger. Ja, het is wel gezelliger. Ja. Iets groter. Ja. En ik vind het ook leuk en echt. Ja. Groter. Ja. Is er heel veel veranderd? Ja. En zoals wat? De inrichting. De kasten staan ook. Er was ook geen trap, er was geen bovending en zo. Het was allemaal beneden. Ja. Komen jullie vaak naar de bibliotheek? Ja. Om de 6 weken volgens mij. Ja. En alleen met school of gaan jullie ook zelf naar de bibliotheek? Ook zelf. Vinden jullie het heel mooi geworden? Ja. En wat vinden jullie het leukst? Dat het boven is en dat dan de inrichting. Ik de gezelligheid. Ja, dat het boven is de kinderboeken en de mensen dan beneden moeten kijken en dan heb je eigenlijk een beetje meer ruimte. Ja, voor de kinderen. Tijd met het plaatje. De titel, het spook van de metro, muizenangst in de metro. En dan moet ik even kleur opzetten. Piep! Ik werd bijna door een metrowagen overreden. En ik rende en rende en ik rende voor mijn leven. En werd wakker in mijn eigen bed. Het was gelukkig maar een droom. Op dat moment rinkelde de telefoon. Ik strekte mijn poot uit om de hoorn op te nemen. En Piet, nog half in slaap. Hallo, met Stilton, met... Wat vindt u van de nieuwe bibliotheek? Ja, ik moet eventjes zoeken weer om alles natuurlijk te vinden waar alles zit. Maar het ziet er op zich netjes uit allemaal. En vindt u dat het heel veel veranderd is vergeleken met de vorige bibliotheek? Ja, dat moet ik wel even zeggen, want ik ben wel mijn draai kwijt in waar alles stond. Dus, maar er staan wel extra bordjes, heb ik gezien, voor de leeftijden. Omdat je bent toch een beetje gewend om naar een bepaalde plek te lopen van, oh, daar vind ik het. En ja, nu is het gewoon eventjes zoeken, maar het staat wel goed aangegeven. Komt u wel vaker bij de bibliotheek? Ja, ik kom bijna iedere week bij de bibliotheek. Dus ik heb allemaal hele druklezende kinderen thuis. Dus ja, iedere week eventjes. En vindt u dat het mooi is geworden hier zo? Ja, het ziet er netjes uit. Het is allemaal netjes opgeknapt. Ja hoor, zeker. Ja. Ja? Wat vinden jullie van de nieuwe bibliotheek? Leuk. Mooi. Leuk. En waarom vinden jullie hem leuk? Nou, het is gewoon
Ja, het is mooier en het is nieuw en het voelt zo vrij. Het voelt zo vrij op je. Wij hebben bovenverdieping. Ja, Dat is ook dat is ook cool. cool. Ja. We hebben een apart zaaltje. En een stoere jongensplek en een meisjesplek. Is er veel veranderd? Ja. Heel veel. Zoals wat? Nou, Bovenverdieping. Bovenverdieping, de versiering. Meer ruimte. Meer ruimte, nieuwe boeken. Ja, van alles. Nieuwe plafonds, muren. Andere boeken. Kleuren anders en voor de rest boeit niet. Andere boeken. Oké. Cameraploeg. Komen jullie hier vaker? Ja. En de andere bibliotheek Dat wel willen. Met die andere. Elke dag? Nee, ja, daar kwamen we wel. Komen jullie alleen met school of komen jullie ook zelf hier naartoe? Zelf. En vinden jullie het mooi geworden? Ja. Mooi dan eerst. Ja. Hoera! Deze week hebben onze jonge kikkerreporters weer een hartstikke leuk item gemaakt. Ditmaal over het milieu van Oostburg. Hallo, wij zijn van Kikker TV. Wij gaan aan mensen vragen wat ze vinden van de rommel op straat. Wat vindt u van het milieu in Oostburg? Ik vind het op zich wel goed. Het is niet zo erg als in de stad, maar het kan altijd beter. Oké, dank u wel. Hallo, wat vind jij van het milieu in Oostburg? Ja, ik vind het wel goed. Maar ja, het kan beter. Oké, en jij? Ik vind het wel goed. Oké, dank u wel. Hallo, wat vindt u van het milieu in Oostburg? Nou, ik heb er zelf niet zo heel veel last van, maar ik woon voor het vestje en daar ligt toch soms wel eens wat rommel in het water. Dus het kan beter. Oké, dank u wel. Alsjeblieft. Dit was het dan weer. Wij hopen dat u het leuk vond. Hallo, welkom bij Kikker TV. We gaan vandaag een kijkje nemen bij het Sven. Want het wordt een eend omgebouwd tot een kleine sportauto. Van een kleine motor, maar dit is van een grote vracht. Wel eens, hè? Dan demonteren ze dat en dan houden ze dat vast. Oh, het schrik me rot. Ja, dat gebeurt er nogal wat, hè? Dat wist je, hè? Hoeveel stroom of hier niet doorzien? Nee. Nou, dan mag je rekenen op 300-400 ampère. Hoe lang zal het duren voordat de sportauto klaar is? Nou, als het chassis klaar is en de motor is klaar, duurt het ongeveer nog 100 uur om hem dus te bouwen. En hoe hard zal die gaan? Nou, het is geen echte grote sportwagen, maar een klassieker. En die al ongeveer 140 km per uur. Wat kunt u nog meer vertellen over de auto? Nou, eigenlijk hoe we begonnen zijn, hè. Wij hebben dus een oude 2CV'tje, een Citroën, een moeilijke noemen ze dat hier, hè. Hebben we dus gekocht. En die was van 78. Die hebben we dus helemaal gestrept. Dus
alles eraf gehaald, zodat we een kaal chassis over hadden. Dat chassis dat was eigenlijk te slecht, het was rot. Dus we hebben een nieuw chassis gekregen van de sponsor. En daar hebben we dus alle onderdelen, net zoals de motor, de voorwielophanging, sturen, richting, achterwielophanging, tank en alles, hebben we terug opnieuw opgebouwd. En dat is eigenlijk de basis van onze beurten. Dus nu gaan we het kit zover klaarmaken, ja, zodat die dus straks bovenop het chassis gezet kan worden en vastgeschroefd kan worden. En dan is de bedoeling dat er aan de voorkant nog een paar sparkborden en een motorkap en alles opkomt. Wat zijn jullie daar precies aan het doen? Ze zijn de kabelboom aan het maken voor in de beurten. Dus de kabelboom is eigenlijk alle draadjes die over samengebundeld zitten, voor de elektriciteit. Voor bijvoorbeeld een elektriciteitsdraadje naar de achterlichten, naar de knipperlichten, een elektriciteitsdraadje naar de voorlicht. Al die draadjes die moeten dus nu allemaal in één bundel komen. Ja, en dan wordt die bundel door de auto gelegd, zodat alle draadjes netjes weg liggen in de auto en dat je dus minder kans hebt op storing. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende week. Dit was Doei. Kikker TV voor... Ja, Jesper!